Goedendag allemaal. Het is vandaag 21 juli 2013. En het belooft een prachtige dag te worden. Mooi zonnig weer. 28 graden. Zelfs 30 in het binnenland. Ja, of wij boeren daar zo blij moeten mee zijn, dat is een andere vraag. Maar laten we er toch maar van genieten. Want op onze velden, daar staat de rijkdom, zeg maar, het eten te groeien. En dat hebben een hoop andere mensen ook ontdekt. Want we lazen pas geleden in de krant. En je zult het misschien niet geloven. En ja, wat in de krant staat, dat is waar. Of zeggen wel eens, de krant brengt leugens in het land. Maar in dit geval is dat niet het geval. Er waren aardappels, erpels gestolen. Zo van het volle veld. Een aantal boeren die hadden gemerkt, toen ze voorbij de gewassen kwamen, dat er hier en daar een hoekje uitgestoken waren. Niet heel professioneel, helemaal niet, gewoon zomaar wat bossen opgetrokken en derpels die daaraan zaten meegenomen en er van deur. En toch is dat natuurlijk een klein beetje een verontrustende trend en een teken des tijds, zouden bijna zeggen. Hè? Want ja, als je nou erpels gaat stelen, en nou natuurlijk is dat nog niet op grote schaal, dat weten we ook wel, maar het is toch iets dat waarvan je zegt, ja, dat deden we toch een aantal jaren geleden niet, toen de crisis er nog niet was en toen de mensen nog overal leefden alsof er geen eind aan de welvaart kon komen, dan hoorde daar niet van, want dan waren ze bang om eraan de vuil te maken en we gaan toch geen erpels uit de grond krauwen en aan de vuil maken en dan met die erpels dat je ook nog eens een keer steelt naar huis. Maar nou is het al gebeurd en je kunnen wij je voorstellen dat zulke berichten in de krant natuurlijk anderen alweer tot nadenken zetten. En denken, hé, dat is een mooi idee. Dat is eigenlijk best een makkelijke manier van shoppen. Nou weet ik wel, nou zijn erpels natuurlijk niet zo duur. En het is toch al ver gekomen als je natuurlijk als consument, als burger, zullen we maar zeggen, nog niet genoeg geld in je portemonnee hebt om een maaltje erpels te kopen, maar wel genoeg geld uitgeeft aan een mobieltje en aan een sigaretje en aan een vakantieke, maar dat je gewoon bij de boer een klein beetje gaat stelen. Nou, we zijn daar niet blij mee en daar houden we natuurlijk helemaal niet van. Het incident, het is nog maar een incident, maar we hoorden dat er nog andere dieven bezig zijn in de landbouw en die stelen diesel. Gewoon diesel. En hoe komt dat nou? Ja, kijk, een lange tijd mochten wij als boeren rode diesel gebruiken, waar diesel wel geen accijns op zat. Hè? Maar dat is afgeschaft en dan moeten we natuurlijk in onze trekkers en in onze shovels en noem maar op, moeten we gewone diesel typen, diesel zoals je die gewoon aan de pomp tankt. En we weten allemaal dat diesel tegenwoordig een behoorlijke prijs heeft. En als jij dan natuurlijk in je lege tank zit en je denkt, en je geen geld om te vullen en je wil ook niet gepakt worden bij het benzinestation door gelijk deur te rijden zonder te betalen. Nou, wat doe je dan? Dan ga je s'nachts naar het platteland en als je dan ergens in een trekker ziet staan of je ziet in de tank met diesel buiten staan, want dan mogen ze tegenwoordig ook niet meer binnen opslaan, dan probeer je slag te slaan. En dat neemt aan het overhand toe. En dat is toch een hele zorgelijke situatie, want hoe kunnen we onszelf daar nou tegen verdedigen, hè? Je kunt van alles proberen, je kunt een kwaaie hond op een werf zetten. Je kunt er misschien zo'n tank onder stroom zetten, maar ja, je moet toch heel goed uitkijken, want als jij natuurlijk je eigen bezit verdedigt tegenwoordig in ons land, dan heb je de grote kans dat jij wordt gestraft en de dief ermee een waarschuwing vanaf komt. Dus je kunt niet net als in Amerika een jachtgeweer kopen en gewoon even wachten tot iemand bij jou op het erf komt en dan jast hem een schotagel in zijn reet. Dat gaat niet. Want dan zei hij, mooi flink nat, dus dan moet je het toch maar niet proberen. Ja, en dat zie je toch eigenlijk, is dat verontrustende trend, dat platteland, dat er steeds gewilliger wordt voor, laten we zeggen, voor diefstal. Want ja, wij kunnen onszelf daar moeilijk tegen verdedigen, dat is heel erg moeilijk. Je kunt toch niet alles achter slot en grendel zetten, hè? Dat is bijna niet te doen. We hebben het gehad natuurlijk dat er bijvoorbeeld uit het weiland schapen gestolen wieren. Ja, kijk, je ziet dat af en toe zelf ook wel eens. Je ziet de honderden schapen bij elkaar lopen. En er zijn altijd, ja, toch mensen die denken, hé, één schapje bij zo'n hoop schapen, dat zullen ze vast niet missen. Daar halen we er maar eentje vandaan. En dan nemen we weer naar huis en dan slachten we thuis in de badkamer of weet ik waar we dat doen. En we hebben weer voor een hele week vlees.
Ja, het is nou helemaal moeilijk om dat allemaal tegen te gaan. We moeten natuurlijk ervan uitgaan dat de mensen eerlijk zijn, hè, dat ze dat niet meer doen. Maar ja, de mens is niet zo eerlijk. En als de mens zijn portemonnee leeg raakt en hij wil toch met zijn auto een eindje gaan rijden en hij kan zijn tank niet vullen, ja, dan is het toch heel, heel lucratief natuurlijk om een klein beetje te gaan shoppen op het platteland en dan voornamelijk natuurlijk bij de boeren. Ja, en het is natuurlijk al zo oud als Methuselam natuurlijk, zulke dingen. Hè. De mens zou eigenlijk eerlijk moeten zijn, maar ja, echt eerlijk is hij niet. Dat is al begonnen natuurlijk in het paradijs, toen Adam en Eva daar zaten en ze niet van de verboden vrucht mochten eten. Ja, en het toch deed. Terwijl er rondom, en dat was nog eens een ander geval, dat er rondom volop andere dingen te eten waren. Ja, en toen werd de mens bewust, als we het verhaal mogen geloven, tussen het verschil wat goed waar en kwaad waar. Nou, en dan zouden we toch moeten zeggen, wij moeten dan met z'n allen weten wat is goed en wat is kwaad. Ja, en toch doen wij dan toch het kwaaie, omdat dat soms gemakkelijker uitkomt. Kijk, en we zijn natuurlijk zelf ook niet helemaal braanschoon als we, nou ja, maar dat was onze jeugd. Als je dan terugdenkt en je kon ergens een appeltje pakken zo uit een boomgaard in de buurt en je kon dat eigenlijk toch ook een beetje weghalen, een beetje stal. En dan smakte zo'n appeltje wat je dan toch stiekem weggepakt had, dat smakte beter dan wat voor appeltje ook. Maar dat waren hier onschuldig. We hebben natuurlijk gezien dat er trekkers gestolen werden, dat er shovels gestolen werden, dat er ingebroken werd in stallen. Dat hebben we nog een aantal jaren geleden gehad, dat weten we misschien allemaal nog wel, dat er bij werkershouders stiekem s'nachts werd ingebroken in de stallen en dat er weer gefilmd en dat het dan later door organisaties die zich inzetten voor de dieren, werd getoond als, kijk eens hier, hoe slecht die boeren omgaan met hun vee. Ja, en dat is natuurlijk het mijn en het dijn en het jouw terrein en mijn terrein, die gebieden moeten niet al te veel vervagen, want dan raken we in een maatschappij waar we toch niet erg gelukkig mee kunnen zijn. Hè. We hebben het eens gehad, en dat was ook heel ludiek natuurlijk, was er eens iemand ingebroken in de caravan. En die had daar, denk ik, de fles met drank gevonden. En die had hem lekker leeggeleuterd. Ja, niet helemaal. Maar die was zo vriendelijk geweest om er een tientje, en dat was toen nog een tientje, onder die lege fles te leggen. Met andere woorden van, nou kijk, we hebben hem betaald, dus niet te veel ouwen. Maar je had natuurlijk wel het slot kapot gemaakt. Dat zijn allemaal van die kleine dingen waar we misschien om kunnen lachen. Maar ja, daar schieten we toch niks meer op. Kijk. We kennen allemaal dat gedicht misschien nog wel van, of dat verhaaltje van Jantje zag een spruimenaar. En we hebben dat vandaag eens opgezocht. En dat heet de pruimenboom. Ene vertelling. Jantje zag in spruimen hangen. O, als eieren zo groot. Het scheen dat Jantje wou gaan plukken. Schoon zijn vader het hem verbood. Hier is, zei hij, nog mijn vader, nog de tuinman die het ziet. Aan een boom zo volgeladen mist men 5, 6 pruimen niet. Maar ik wil gehoorzaam wezen en niet plukken. Ik loop heen. Zou ik voor een handvol pruimen ongehoorzaam wezen? Nee. Voort ging Jantje. Maar zijn vader, die hem stil beluisterd had, kwam hem in het lopen tegen, vooraan op het middelpad. Kom, mijn Jantje, zei de vader. Kom, mijn kleine hartedief. Nu zal ik u pruimen plukken. Nu heeft vader Jantje lief. En daarop ging papa aan het schudden. Jantje raapte schielijk op. Jantje kreeg zijn hoed vol pruimen en liep heen op een galop. Kijk, ja, wij kunnen als boeren natuurlijk niet gaan beginnen dat iedereen die voorbij ons veld komt om te zeggen, nou, wilde maaltje erpels of wilde wat anders, wilde wat boontjes, wilde wat appels of peren of pruimen. Maar het tekent dat er wat er in de mens zit en dat is ja, een zaak waar we rekening mee moeten houden. Dat we steeds beter onze huizen moeten gaan beveiligen op het platteland. Dat we op onze gewassen moeten letten, want het wordt een gewild product. Een gewild product en ja, een gewild product waarvoor men niet wil betalen. En dat moeten we natuurlijk niet hebben. Maar mevrouw, het is eigenlijk maar een sturmke nog in een glas water. Maar het zijn tekenen destijds, zou je kunnen zeggen. En we gaan die mooie week tegemoet nou. Alleen, ja, het wordt te droog. Het wordt te droog. Op sommige gronden is het al zo lang dat het te weinig regen is gevallen. En we zijn volop aan het beregenen.
op gewassen die daar nodig hebben. Maar ja, we hebben natuurlijk niet overal zoet water, goed water. En er zijn al gebieden waar natuurlijk beregeningsverboden zijn ingesteld. Ja, en dan staan we met onze handen achter de rug, want we kunnen geen kant op. En daar zijn, dan moeten we ons helemaal overgeven aan de natuur. De natuur is altijd de baas. En dat zien we nou ook weer. Maar ondertussen zou ik zeggen, mannen en vrouwen, geniet een klein beetje van het mooie weer, wat we kan doen zijn. En let op uw spulletjes. Want ja, er zijn altijd mensen die daar eigenlijk een klein beetje vanaf willen halen. En jou willen benadelen. Dat moeten we niet hebben. Houdoe. En ik zou zeggen, ja, tot volgende week.